Welcome. This is the Energy Vibration Lezing for the full moon Lezing for the month of March 2019 voor de luchtmensen. Ik moet best wel zeggen bedankt. Bedankt voor de positive energy vibration. Bedankt voor de nieuwe abonneer. Laat even achter boodschappen over deze lezing. Okay, this is the month van Maart. It is the last volle maan. And dit is voor de luchtmensen. Dit is voor the Waterman, the Tweeling, and the Weegschaal. Okay, so this is the lezing for the Waterman, the Tweeling, and the Weegschaal. Now, normaal, it is the linkerkant voor mij is the energy vibration voor de mensen die is geboren tussen 5 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds. Dus als je bent geboren tussen 5 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds, je bent een zonnemens. Als je bent geboren na 6 uur 's avonds tot en met 5 uur 's ochtends, je bent een luna mensen. Je bent een luna mensen. Oké? Nou, we gaan even kijken. Het is een zeer positive full moon voor jullie. En het reden is dat iedereen krijgt geluk in deze full moon. Oké, dus jullie krijgen de planeet van Jupiter. De planeet van Jupiter heeft mee te maken met geluk. Nou, als je bent een perfectionist, this is a zeer positive period. Als je gaat je zaak beginnen of dat soort of ding, omdat je zal het echt in een positieve manier oplukt. Als je gaat studeren, afstuderen of dat soort of ding, is zeer positief, heel veel geluk. Je gaat even slagen met alles wat je doet. Oké, dus dit is zeer, zeer positief voor jullie mensen. Now, the central is the energy van de vismensen. Dus mensen die hebben vismensen in je leven. Het kan familieleider, het kan lidmaatschappij, het kan mensen op de werkvloer, het kan mensen op de werk en dat soort of ding. Die gaat groot in je leven brengen. En dus groot is op een positieve manier en alliance voor je. Dus dit is zeer, zeer positief. En dit affect iedereen. Als je bent een zonmensen of een maanmensen. Dit gaat je echt in positive energies, positive vibration. Deze vismensen komen in je leven op een positieve alliance. Oké? Nou, voor jullie luchtmensen, deze full moon energy en deze full moon vibration voor jullie is dat the sky is the limit. Dat betekent dat alles wat je wil, kan je even manifesten van 15 maart tot en met 15 april. Oké, dus is zeer positief. De eind van deze blood moon is is de energie van 21. Ga even terug en bekijken de 3 blood moon van de jaar 2019 en je gaat even krijgen meer informatie daarvan. Ik denk dat deze video was upload in januari of zo over de 3 blood moon. En dit gaat over verandering, loslaten, nieuwe positive energies dat komt binnen. Oké? We gaan eerst even bekijken de energie van de zonnemensen. En dit is de mensen dat is geboren tussen de uren van 5 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. We hebben Uranus, de planeet van Uranus. En wanneer Uranus komt binnen, it affects you omdat it release en it bring iets beter in je leven. Dan hebben wij de energie van de boodschottenmensen. Dit is zeer positief, dit is zeer krachtig. En met de energie van de boodschottenmensen, die komt binnen om geluk om jou te geven en blijheid. Oké, en dit is best wel positief. Voor jullie tweelingmensen is een zeer positieve periode voor jullie, omdat jullie krijgen niet innerlijke wisdom, maar je krijgt
the gifts from the goddess and goddesses. Dat betekent dat als je bent een creative mensen of als je bent iemand dat is aligned with positive energies, positive situatie, je gaat dat even meer krijgen. Dus als je bent een inventor of je bent een onderzoeker of dat soort ding, je krijgt iets te weten wat je hebt nooit geweten, oké? Je gaat iets ontdekt en dit is best wel goed, oké? Dus we gaan even, en daar gaat mijn telefoon, dus dat betekent ja, positief. Dus de planeet van Uranus komt binnen. En met de energie van Uranus, wat gaat gebeuren is dat het gaat je brengen wijsheid. Wijsheid komt voor jou. Het brengt wijsheid in je leven. Je gaat even op een positive alignment met wijsheid, positive energy, positive alignment. Je krijgt innerlijke wijsheid en wijsheid. En dat is het voor de mensen die studeren. Is een heel goede tijd. Omdat verwacht dat de verslagen nebel is zeer, zeer hoog voor jullie. Zeer positive energies voor jullie. Er is dat het verlost je van iets en het brengt iets positive in alignment voor jou. En dit is best wel goed. Voor de mensen die is met boodschappenmensen, deze boodschappenmensen, in whatever manier in je leven, whoever deze boodschappenmensen komt bij jou in je leven, die brengt je heel veel geluk. Geluk en blijheid, blijdschap. Geluk, blijheid en blijdschap. Die gaat je geluk, blijheid en blijdschap aan jou gaan even brengen. En dit is zeer, zeer positief. Van wekens doordat je komt achter dat deze mensen komt in je leven voor een zeer positive alliance. Waar ze gaat je energy vibration op een zeer hoog level. En de frequentie. Je gaat even met die energie van blijdschap even gaan op een hoge frequentie gaan align jezelf. En daar kan je dat energie houden voor een heel lange tijd. Oké? Zeer positief, zeer positief. Zeer, zeer positive energy. En we gaan even zien. Mijn excuses, maar Nikki. Zeer positive energy komt op voor jullie. Zeer positive alignments. En dit gaat heel goed voor jullie, oké? Dus dit is best wel goed. Ja, sorry, mijn family connect met mij iedere dag om te zien dat ik ben oké. Oké, we gaan even verder. De tweeling. En dit is wat ik zit om te zeggen. Als je bent een tweeling en je bent aan het afstuderen of dat soort dingen, je gaat heel ook gaan scoren. Heel ook positive alignment. Heel hoog positive energies komt in voor you. Tweeling, zeer positive alignment van positive energy komt in je leven en dit is zeer, zeer positief. Dus whatever de situatie is en whatever dat gebeurt, weet dat voor heel veel van jullie, als je bent een tweeling of niet een tweeling en je bent een zon of moon, zon mensen, wat je gaat even realiseren is dat de tweeling gaat jullie ook helpen om dingen te ontdekken, omdat de tweelingmensen zijn een van de meest slimme mensen op deze planeet. Ja, tweeling is zeer slim, oké? Maar wees voorzichtig hier, omdat dit is best wel goed. Open jezelf, omdat die gaat je helpen om een hoge vibration te krijgen, maar ook innerlijke wijsheid en slimheid, oké? Dus als je bent in een groep met een tweeling, ja, als je gaat studeren of zo, of je werkt met een tweeling en dat soort dingen, je gaat even zien dat die denken anders en die zijn heel slim. Die weten hoe bepaalde situaties op te lossen en dat soort dingen. Die hebben heel veel wetenschap dat de normale mensen niet hebben, oké? Dus de tweeling komt binnen om echt jullie om te helpen.
Nou, we gaan even verder en we gaan even bekijken de energie van de Luna mensen. En dat is de mensen dat is geboren tussen, dat is de mensen is geboren tussen de tijd van 6 uur 's avonds tussen 5 uur 's ochtends. En hier zien wij wat gebeurt is dat Mars komt binnen. Mars is the planet van career. And as there was some unbalanced situation in your career of jullie have so it says conflict tussen u en de werknemer en de werkgever. Dit wordt gebalanceerd. Oké, dus als jij had een rechtszaak of zo tussen de werkgever en de werknemer, dit wordt echt gebalanceerd in de tijd tussen 15 maart en 15 april. Oké, dus wees voorzichtig en weet dat dit echt gaat gebeuren voor jou. Het is een zeer positieve tijd om deze situatie en deze alignment of energies even in je leven, om even op te openen, omdat whatever the conflict, de misverstand en conflicten, je gaat even zien dat dit wordt best wel in balance en opgelost tussen deze periode. On the energies voor de Luna mensen, de mensen die is geboren vanaf 6 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends, heb je de energie van de Crave. Nou, de Crave mensen is zeer intuition. It is over the energy van intuition. And for some of van jullie gaat even aannemen de energie van de Crave mensen, waar je gaat in dependency. En dependency is wanneer je gaat even connecten met je ogen zelf en je laat je ogen zelf, je ik, jou overneemt. Dus je bent in dingen pilot. Je bent niet jezelf, je bent in autopilot, oké? Dus zie jezelf in autopilot in deze tijd tussen 15 maart en 15 april. Omdat this is the sense of autopilot. Whatever the situatie is en whatever daar is gespeeld en gebeurd, zie jezelf als autopilot. En er is niks mis mee. Het is gewoon dat je connect met je gids en je innerlijke gidsen. En dit is waar je gaat jezelf aligned in zeer positive energy en positive vorm, oké? Als we gaan even verder, hebben wij Mercury. En de energie van Mercury is in retrograde tot het eind van maart. Met Mercury in retrograde accepteer. Het is de tijd van leren, acceptatie, oké? Je moet leren acceptatie, leren dat je kan niet veranderen het verleden. Wat je kan doen is leren van het verleden of leren van andere dingen dat is in je leven gebeurd en whatever slechte of goede dingen accepteer. Wat je kan niet veranderen, accepteer het. Oké, dit is gewoon een tijd wanneer je leert om jezelf te zijn. Je leert om te accepteren de dingen dat je kan niet veranderen. En je gaat even realiseren als je daar niet tegen vechten en je accepteert de dingen, dan alles valt op de juiste plekje. En dat is zeer positief. Oké, dus positieve situatie en energie dat gaat even opkomen. Dames en heren, ik vind dit een zeer positief volle moon voor jullie, de energy vibration van de Maart volle moon. Ik vind dit een zeer krachtige positive energies voor jullie en ik hoop voor jullie dat jullie krijgen een beetje gelukt. En ik ga het even zeggen, namaste, tot de volgende keer. Niet vergeten, deze lezing is van 15 maart tot en met 15 april. And it is the last blood moon for this year. And ik wens jullie een zeer positieve, krachtige energie. Namaste, tot de volgende keer.